Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose regering is het niet eens over voorwaarden voor nieuwe coronaleningen die Nederland heeft gesteld. Volgens het kabinet Ruggenaat gaan een deel van de voorwaarden in tegen de rechten die volgens het statuut zijn gegarandeerd. En daarmee wordt de democratie aangetast. De regering stelt dat er dan ook geen sprake kan zijn van een akkoord. Een van de punten waarover Curaçao boos is het feit dat Nederland als voorwaarde stelt dat het Curaçaose parlement een nieuwe consensus Rijkswet aanneemt. De voorwaarden die Nederland stelt noemt Curaçao compleet tegen de geest van het statuut dat de nadruk op samenwerking legt en niet op het opleggen van drastische en ondemocratische veranderingen, aldus het kabinet Ruggenaat. De voorwaarden voor een nieuwe coronalening zijn gisteren naar Willemstad gestuurd. Op vrijdag 10 juli overlegt de Rijksministerraad over een nieuwe miljoenenlening voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Curaçao vindt die periode veel te krap. Nederland stelt voorwaarden aan de leningen om daarmee hervormingen door te voeren die volgens staatssecretaris Raymond Knops broodnodig zijn. Maar Curaçao zegt niet akkoord te kunnen gaan met een groot deel van de voorwaarden. Onder meer de voorwaarde om in te stemmen met de oprichting van een instituut in Nederland, waarin Nederlandse experts de komende 7 jaar besluiten nemen die direct ingrijpen in de samenlevingen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina zei gisteren dat de zogenaamde NOW-regeling erg belangrijk is voor Curaçao. Via de regeling kunnen bedrijven financiële steun krijgen in de coronacrisis. In de maand juni hebben 938 bedrijven steun gevraagd. Dat heeft betrekking op zo'n 12.500 werknemers. In totaal is er ruim 26 miljoen gulden in juni uitgegeven. Curaçao krijgt geld van Nederland voor de NOW-regeling via de zogenaamde coronaleningen. Martina wil dat de regeling ook in juni, augustus en september wordt doorgezet en liefst tot het eind van het jaar doorgaat. L'Homme Mutueel is niet klaar voor een stap in de politiek. Dat heeft hij gisteren tijdens een persconferentie gezegd. Mutueel is een van de woordvoerders van de manifestaties van de afgelopen weken. Hij zat enkele dagen vast wegens opruiing en hield gisteren een persconferentie. Daarin zei hij te willen blijven werken aan de eenheid van Curaçao. Hij werd tijdens de bijeenkomst gesteund door sympathisanten verenigd in Team Lon. De politie heeft gisteren een graafmachine in beslag genomen die illegaal diabaas aan het afgraven was. Op het moment dat leden van het X-team in Piscadera bij de afgraving aankwamen, was de chauffeur aan het werk in een beschermd gebied. Volgens de X-team wordt er op meer plaatsen op Curaçao illegaal diabaas afgegraven en zal er de komende dagen meer worden gecontroleerd. Ons mooie eiland Curaçao is op sommige plaatsen erg vies. De extra plaats vandaag weer foto's van vuil dat langs de kant van de weg is gestort. In dit geval bij Siridomi. De extra plaatsen de afgelopen dagen meerdere foto's van vuil in openbare ruimte met de oproep om Curaçao schoon te houden. Curaçao is pas net begonnen met het opnieuw openen van de grenzen, maar gisteren lagen er 3 mooie cruiseschepen in de haven. Het gaat om 2 boten van Princess Cruises, namelijk de Coral Princess en de Caribbean Princess, en een cruiseschip van Disney. De boten liggen hier voor bevoorrading en wisseling van de bemanning. Er zijn dus geen cruiseschepen aanwezig, maar het beeld biedt wel hoop voor de toekomst. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.